Ja, de werkelijkheid komt super wel eens wat dichterbij als journalist als dat je verwachtte. Want Annegreet Miedema die zocht die grens op met de radiodocumentaire Burn-out bij jongeren en woon daar juster de NL Award mee. Op ziek naar een haatpersoon kwam de stagiair bij haarzelfs uit. Ja, dat is bijzonder. Annegreet, welkom. Van de NL Award in de categorie beste radioprogramma is... Omroep Friesland. Ja, en dit komt voor jou extra dichtbij natuurlijk, zoals Jos al aangaf. Het was wel heel heftig om dit zo te horen in een zaal. Ik bedoel, toen het uitgezonden werd, zat ik in mijn keuken en dacht ik, oké, iedereen hoort het, maar ik zit er niet bij. Ja. Geen idee wat ze ervan vinden. Dan, dit was wel even, het is wel heel gaaf. Mooi hè? Ja. Ja. En ja, prachtig dat de radio. Ja, we zijn gerust op elke niet die dat wonen het, hè, maar ik toch wel heel bijzonder ik bij die. De beste stagiair, werkt dan bij de omroep en dan wist hij een hele belangrijke journalistieke prijs. Die is daar op het podium. Ja. Ja, dat is een hele rare vraag. Wat gaat er door die heen? Wat budget had ze het maar? Wat is het verwachten? Nee, want de zus me volgens mij in het filmpje zus me echt zo nog nee scoort zien, terwijl ze dus die prijs had bekend maakt zien. En dat wie ik had van mijn bijvoorbeeld 10 minuten met mijn vriend aan het knuffelen in West voordat ik naar beneden erom ben, maar dat is net zo ook. Dus dat, ja, het besef kwam pas eigenlijk in de auto waarom. Inderdaad, zoals toen zoals ik dacht, jeetje, sommige journalisten die werken hier een hele leven voor om hem één keer te winnen. En ik ga mijn stagiaire won. Ik denk, dat is echt wow. Ja, bijzonder. Zeker dat je weet wat dan Aas en ik nog die opleidingskeuze is. Want er was er een pabo's. Er zit nog een pabo. Dus helemaal kleren, hè, met journalistiek. Ja, ik doe het voor kwart een pabo. Dus nou ja, gelukkig. Ik altijd wel waarom komen. Ik ken heel veel collega's hebben freelance. Voor de klas. Ik kan heel makkelijk freelance. Laten we nou die verhaal in. Want het is een bijzonder verhaal. En ik een heel kwetsbaar verhaal. Maken. En dat ken het elke niet. Geert toe die eigen burn-out. Hè? Hoe kwam je erachter hier op de redactie dat een thema was? Nou, zolang ik de opleiding journalistiek, die zeg ik het Nijsbrug eigenlijk altijd wel voorbij kom. Meerdere keren niet hier. En toen je stage deed, had ik op een gegeven moment kwam dat brug weer. En toen had ik een collega, ik zei van jeetje, die jongeren van Joeterdij, die kan echt net meer werkje, hè? Net wetende dat ik een burn-out gewoon hier, dus helemaal niks in haar verder. Maar dat dacht ik, ja, toen dacht ik wel, misschien mag ik dat eens uitlezen. Onvolwassenen, van waarom krijgt een jongere een burn-out? Dus ja, dat had ik toen niet. Toen hier staat, maar een hele bijzondere manier. We hebben een stukje, een fragmentie eruit pakt. Ja, dat is een hele lange documentaire, maar 23 minuten ongeveer ook. Ja, dan een fragment. Maar dan kunnen we even het gevoel krijgen hoe even dat toch was. Uitputting ten gevolge van langdurige stress. Ik heb geen idee hoe ik thuis ben. Ik ben rieden gegaan en ik ben thuis en ik ben naar bed gegaan, denk ik. Volgens mij ga ik net meer in sprutsen of zo. Nou, ik ga me dus ziek melden voor de laatste draaidag. De meesten die wel, die snapten het wel en die ik ga naar huis, rust lekker uit. Maar ik ben toch weer een periode zo, nou, stel jongen. Ja, dit is het slot, maar dit is wel heftig. Ik viel het ook weer dat ik denk, jeetje, daar zit echt een heel doorheen. Ja. Op het moment dat het eigenlijk die burn-out hoorn heeft en de praatstoel komt het weer boven dan, of net? Ja, dit zag ik dus alleen nog opname. Ik hier een bakje van de omroep leend, waar audio me opnemen koest. En zo ben ik thuis op de bank zitten en ik wacht tot mijn vriend, een vriend die hier praat. En toen had ik gewoon een uur lang aan het vertellen west. Eigenlijk praat je mezelf en pas na een jaar uur 3 kwartier kwam dit naar boven. Dat hier eigenlijk alweer voetstappen, dat wist ik al niet eens meer. Het moment dat het gebeurde, dat wie bij een draaidag, ja. Je maakt een film of een serie en toen ging het mis. Ja, op de ene laatste draaidag, want ik zat dat leven naar dat eind. En toen ging het toch mis. Ik was misselijk, ik viel me beroerd en je stoort eigenlijk in als het ware. En toen boek ik eigenlijk nog de volgende dag nog wel weer naar de set, maar toen had mijn mem zo van, nou, is dat nou maar net wel? En toen had ik het uiteindelijk dus dan net in. Nou, ik bleed maar eigenlijk. Wat luidt erachter? Want hoe kun je als jong persoon die het studeert een burn-out krijgen? Ja, perfectionisme zit er vaak heel erg in. Alles goed van willen, nooit nee zeggen willen. Bij mij weet ik heel erg, ik denk, dat ik een keer nee zegt in een opdracht, dan vreeg je ze me net weer. Dus ik kan net nee zeggen. Ik moet alles zo goed mogelijk doen. Ik kan hulp vragen, ik moet hetzelfde doen. Dat ik dat wilde in viel, dat als falen. Ja, dat moest ik nou ook helemaal kwijtraden. Ik moest dat hele idee van falen, dat je keer iets net kennen, dat moest ik kwijt. Ja.
Want herken je hem dat? Je bent jonge meisje? Ja? Ik herken het perfectionisme wel. Ja. En dat inderdaad een druk mooi houdt. Ja. Ja. Maar zeg je het in omjouwing ook? Dat jonge meisje stress binnen? Ja, ik zeg dat ik wel aan oren van mijn leeftijd dat ik hebben. Vooral dat stukje perfectionisme en als die zelf een hele grote druk juist dan. Ja. Ja, het is het lekker lui leven van de studeren is het dus kennelijk net. Nee. Wat jij dus dan waarom? Toen, binnen Lustra's West iets zeiden van, hey, dat herken ik? Of hoe ging dat? Ja, nou ja, sowieso. Ik heb natuurlijk op Facebook plaatst en ik ben in een dorp, ons kent ons, dus dan krijg ik een soort reacties. Maar er ben ik 2 mensen geweest die compleet net cool. En die had toch naar de omroep bellen, naar de receptie van, hey, kan ik even praten met Annegreet Miedema, want ik ga die reportage uit en ik zit in hetzelfde boot en ik wil weten hoe kom ik hier nooit? Had ze misschien tips of ideeën? Nou, en? Nou ja, dat is lastig, want ik ben geen expert. Ik ben een ervaringsdeskundige en ik ga natuurlijk wel voor deze reportage een heel soort mensen kan praten, een heel soort onderzoek naar dienen. Maar ja, je kent het nooit alleen. Als het echt een burn-out hebt, dan maak je gewoon hulppsychie. Dan ga je naar je te praten over, ga ik ook dienen. Ik ben wel bij 3 verschillende psychologen geweest voordat ik iemand vond die echt goed klikte. Ja, je viel in het begin, denk je, oh, help ik naar de psycholoog gaan, maar dan ben ik gek. Maar dat is net zo. Dat is, eigenlijk moet dat heel normaal wezen. Dat je wat hulp nodig hebt. En hoe is het nou, Maddie? Ja, heel goed. Ja, echt heel goed. Ik merk wel, zoals juster is een stressvolle dag. Dan sliep ik slecht. En nou dan weer? En nou dit echt weer. Ja, dus dan merk ik het wel dat meteen krijg ik les van een recht. Dat ben van die ding, daar heb ik les van. Maar daar ben ik nog wel alert op. Dat herken ik, dat zag ik. En dan denk ik, oké, bij dit kan ik net zo vol aan je mag je terug. Maar ik dit nou een week lang gaan, dan denk ik, dan moet het verhoren. Okay. Nou, we laten er nou maar eens lekker bij komen door die studie. Pabo, heel belangrijk en bedankt. Succes met alles. Ja, wil je nou dat nog waarom, Jere? Dat kan? Ga dan even naar omroepfriesland.nl/burnout.